clothes to cover your skin. The grace in the chaos that was hidden within. The grains of salt for every lie I told that was ripped from the stitches and torn from the folds. Whilst you were sleeping, I sat in the dark with all my offenses, the creases of my heart, and all these bad feelings from my teenage boy brain. And for all of my offenses, all right. I will. Gedaan, dames. Kom allemaal even dichter bij elkaar. Zoals jullie allemaal weten, eindejaarsvoorstellingen komen er weer aan. En dit jaar wordt een bijzonder jaar. De dansstudio bestaat namelijk 20 jaar. Ze hebben ons ook gevraagd om een bijzondere choreografie te maken. Dus wat ik heb gedaan, is een choreografie gecreëerd waarin ik het publiek niet alleen een verhaal wil vertellen, maar ook een gevoel wil laten ervaren. Het gevoel van verlies en verdriet. Kun je daar iets bij voorstellen? Ik heb de choreografie verdeeld in solo's en duetten. De duetten. Eerste duet gaat naar Dana en Loes. Tweede duet is voor Irene en Marijn. En dan de solo's. We hebben drie verschillende solo's. De eerste is voor Mathilde. Tweede is voor Noortje. En de derde en de grootste solo gaat naar Mara. Yes, laten we gelijk beginnen. Neem een plekje in de zaal. De eerste beweging, volg me maar. Ziet er goed uit. Misschien kan dat stukje over de vlinders, kan dat iets uitgebreiden. Ja. Dat het iets meer context krijgt. Ja, voor de rest vind ik het echt heel sterk. Hey, hoi. Goedemiddag. Ja. Nou, ja, we nemen zo alles even rustig door. Ja. Ik heb al een tijd. Ja, super fijn. Hans. Hey Hans, hi. Ja. Hoe is het? Ja, het gaat. Oké. Okay. Hé, hey, jij zal Mara zijn. Koffie? Lekker koffie. Koffie? Ja, ik zal het even zetten. Nee, ik heb ook wel even gewandeld. En dat scheelt dan best wel. Hé. Hey. Elena vertelde dat je al een goed begin hebt gemaakt aan je tekst. Ja, ik ben al een aardig eentje gekomen. Ja, wacht even, dat is er één. Maar er is er nog één. Met een zangeres. Wat een leuke kopjes. Ik weet het. Ja, die heeft mijn moeder geschilderd. Er is er nog nou, één. Wat fijn om te hebben. Ja. Heet ze niet van Nina of zo? Ja, ze wilde heel graag Good Morning Starshine op de intro hebben. Oké, als de mensen binnenkomen. Good Morning Sunshine. Ja, dat het ook een beetje luchtig is. Ja, helemaal goed. Ik schrijf het op. Good Morning Sunshine. Ja. Starshine. Oh, Starshine. Ja. Van? From Here, the musical. Oké. Okay. Ja, het staat erop. Is er eigenlijk al iets bekend over de volgorde van de sprekers? Nou, dan wil ik het eigenlijk even met jullie over hebben. Ik heb een opzetje gemaakt. Oh ja, wacht. Als het kan, wil ik heel graag als eerste. Ik ga echt heel erg zenuwachtig zijn en dan ben ik er snel vanaf. Ja, nou als dat voor iedereen goed is, dan. Thank you.
Anne gaat. Sterkte. Ja. Tot zaterdag. En als er nog iets is, dan kun je me ten alle tijde bellen. Yes, ja? Dankjewel. Oké, okay. Ja. Graag gedaan. Dankjewel. Ik vind het ook nog best wel een moeilijk nieuwe stuk. Ja, vooral met de timing en de posities zijn wel echt lastig. Ja. Oké, dames. Zijn we er allemaal klaar voor? Yes. Oké. Neem je startposities in. Doe ik aan de zijkant mee. Zet ik de muziek aan. Komt-ie. Nee, dat was daarvoor al. We hebben die reservering hebben we al gemaakt. Ja. Oké. En kunt u zeggen wat daarvoor nog nodig is? Ja. Oké. Okay. Kunt u misschien nog even aangeven wat er dan verder nog allemaal geregeld moet worden? Om het helemaal rond te krijgen. Ja, oké. Dan ga ik daar nog even achteraan. Ja. Ja. Nou, dank u wel. Ja. Ja, nou, ik had nog wel één vraag. Nou, als eerste natuurlijk dan die nacht waarbij we dan gaan merken dat die bewolking toe gaat nemen. In eerste instantie zijn er dus nog twee dansles. Ja, goed. Ja. Ja. Morgen komen Sophie en Elena nog even langs om nog wat te helpen. Dan kun je altijd nog even kijken of jij ook nog wat wil doen. Ja. Goed. En we eten over 10 minuutjes. Els die heeft een overschotel langs gebracht. Oh, papa, is het goed als ik een nieuwe foto uitkies voor die kaarten? Natuurlijk. Tuurlijk, lieverd. Thank you.
hebben het over gehad. Ja, want daar kunnen we later nog wel op terugkomen. We moeten het echt nu over die bloemen hebben. Iedereen neemt een bloem mee, leggen ze die bij haar neer. Of Anna zei dat het misschien een idee is om die allemaal bij de ingang te verzamelen. Dus wat denk je daarvan, Hans? Anna moet het echt vandaag weten, Hans. Je moet echt vandaag beslissen. Hans. Kies jij maar. Oké, verzamelen bij de ingang. Doen we dat. Lievert. Hey, kom even zitten. Kom. Het is allemaal een beetje te veel hier binnen. Thee? Ja. Hey, het is ook allemaal zo gek. Hey. Ja, nee, niet echt. Die website die werkt voor geen meter. Even meekijken. Telkens als ik gegevens in wil voeren en op verzenden wil drukken. Ja, dan? Nou, dan herlaat die pagina zich en dan kan ik weer helemaal overnieuw beginnen en is die alles weer kwijt. Ah, kut! Mara, het kun je toch veel beter? Ik zie helemaal geen emotie, geen verdriet, niks. Als er iets is, kun je na de les altijd naar me toe komen en kunnen erover praten. Maar nu heb ik je focus nodig in de les. Het is belangrijk voor iedereen. Iedereen brengt zijn vrienden en zijn familie mee. Mara? Mara, ik praat tegen je.
De kleine genietmomentjes zijn in het leven. En haar favoriete genietmomentje, dat was het gevoel van haar voeten in het warme zand in de zon op het strand. En als de zon scheen, dan liepen we buiten en dan was ik gewoon een beetje kwijt. En dan keek ik achter me en dan stond ze daar met haar ogen dicht, haar gezicht in de zon, gewoon te genieten. Lieve schoonzus, jij hebt me de wereld opnieuw laten zien door jouw ogen. Nooit zal ik meer vol stress door de dag knallen, zonder even omheen te kijken en te genieten. Ik ga je zo missen. Dag, lief zusje. Beter. Ja, dat is meer lasagne à la papa. Lasagne à la papi. Ja. Pizza? Ja. Ja, is goed. Ja. Zal ik gewoon een vegetarische doen en een salami? Yep. Ga je morgen nog dansen? Alles eruit gooien. Lekker alles van je afdansen. Lekker dansen. Lekker dansen. Lekker dansen. Zo moet het toch ongeveer. Laat maar zien dan.
so unfair. We try to play the game and win the hardest fight, the journey to the end. The road is cracking, slowly tearing us apart. I try to run and keep up with you, but it feels like you're a thousand miles away. I try to grab your hand, seeing us bury your right. You're all alone, stuck in your head. I'm right by your side, right next to your bed. Fly. Oh, just fly. It's all. And you have been through so much pain, heart and soul still working, body and mind can compete. The road is cracking, slowly tearing us apart. I try to run and keep up with you, but it feels like you're a thousand miles away. I try to grab your hand, seeing us better. It's alright, you can leave.